Welkom iedereen bij de digitale omgeving van de Nederlandse kerstpakkettenbeurs. Vandaag zijn we met Ruud Kool, de oprichter, bedenker en ondernemer die Puzzelpost in de wereld heeft geholpen. Ik moet zeggen, ik vond Puzzelpost een heel, is het eigenlijk nog steeds voor mij wel een beetje een mysterieus gegeven. En volgens mij moet het dat ook zijn. Precies. Dus ik ben heel benieuwd naar jouw verhaal en wat je erover te vertellen hebt. En dan, dus ik geef eigenlijk al heel snel het woord aan jou, want ik kan er, zoals het hoort, niet zo heel veel over vertellen. Nou, zo is het precies. Puzzelpost is inderdaad een mysteriepakket. Ik noem het een thuismysterie. En het is het pakket dat nu aangeboden wordt ook voor de kerstpakkettenbeurs, is een dossier van een oude vermissingszaak. Het is een oude cold case waar je zelf met je familie of met je vrienden een avond lang doorheen kan speuren om te proberen te achterhalen wat er is gebeurd. En het is dus in feite een puzzelspel, een deductie-detective spel, maar het is ook een pakket vol met authentieke, mooie materialen waarin een verhaal zich ontvouwt terwijl je de materialen bestudeert en de puzzels oplost. Het is bedoeld voor één avond, in feite, om met vrienden samen een unieke avond te hebben. Dus een spel dat je in feite maar één keer doet. Daarna is het wel te herstellen voor nog weer een andere groep. En het is nu een tijdje op de markt en de reacties zijn geweldig. Er zijn al een aantal vervolgen opgekomen. En ik geloof dat het perfect is als kerstgeschenk. En daarom sta ik komend jaar voor de eerste keer op de beurs. En ik kan vandaag ook wel eventjes laten zien wat het is. Ik heb geprobeerd een beetje een setup te maken hier in mijn werkplek om het even te laten zien. Dit is het boekeniersdossier. En dit is dus het dossier van een oude zaak. Het zit ook in een oude versleten doos, zoals je ziet. Met zo'n dingetje aan de voorkant en een rode receipt eromheen. En deze brief, er staat nu op, lees mij eerst. Maar er zijn allemaal mogelijkheden om het te personaliseren voor de ontvanger. Dus hier kan natuurlijk gewoon de naam van de ontvanger komen te staan. En dit is een introductiebrief. Met een mooie oude foto erbij. Ook hier kan de aanhef, kan de naam van de ontvanger staan. En hier wordt dus het begin van het mysterie wordt verteld. Ja, dit kunnen mensen vooraf al lezen, maar ze kunnen natuurlijk ook op de avond zelf even rustig samen lezen. En wat hier gewoonlijk ook bij zit in het geval van een geschenk, maar dat heb ik vandaag toevallig niet klaar liggen, is nog een extra strookje papier dat duidelijk opvallend is. En daarop kunnen we een volledig persoonlijk bericht aan de ontvanger zetten. Dus in het geval van een kerstgeschenk kun je dus gewoon een klein Excel-bestandje aanleveren met gewoon alle namen. En voor iedereen eventueel een uniek berichtje. En dan zorgen we dat iedereen dus een mooie gepersonaliseerde brief krijgt. Ruud, mag ik jou heel even een vraag stellen tussendoor? Natuurlijk. Hallo. Als mensen een kerstpakket krijgen waar dit dossier in zit, wat krijgen ze dan? Krijgen ze dan dit mooie authentieke doosje? Ja. Of krijgen zij in hun kerstpakket een bericht dat ze binnenkort iets kunnen verwachten? Of hoe... Nee, ik heb dat zoiets is wel mogelijk, maar dan is er dus individuele verzending naar elke klant. En dat maakt natuurlijk ook alweer uit. In de meeste gevallen, als ik kerstpakketten heb gekocht, gaat het in een grote, gaat het zeg maar in bulk naar de ontvanger, naar de klant. En iedereen krijgt dus zo'n doos met onder het elastiek een brief gestoken. Het is anders ook mogelijk, want dit is dus normaal natuurlijk gewoon een consumentenproduct. En dan is het inderdaad, zijn het meerdere zendingen. Ontvangen mensen eerst een brief en een paar dagen later het pakket om het mysterie een beetje op te bouwen. Wat in beide gevallen wel zo is, is dat als mensen de zaak hebben bestudeerd en opgelost en de juiste oplossing hebben ingevoerd op de website, dan wordt er nog een dankbrief nagestuurd. En dat is ook nog een fysieke brief. Mensen kunnen hun adres invoeren als ze dat willen. En dan krijgen ze nog een brief die het verhaal mooi afrondt. Als soort van trofee geldt. En ook geldt als opmaat naar de andere twee delen. Het zijn dus helemaal op zichzelf staande spellen, maar het is dus ook het begin van een groter episch verhaal. Ja, dus mensen krijgen echt fysiek iets in hun kerstpakket. En ik moet zeggen, dat heeft ook wel de voorkeur, hoor. Het is leuker als je iets geeft, als het er meteen is. Ja, het is leuk om een envelop te geven. Ja. Nee, ze krijgen zeker die hele doos. En er zit gewoonlijk ook nog een omdoos omheen. Dat is natuurlijk de keuze van de klant.
En daar is misschien nog mogelijkheid voor iets van branding, maar het pakket zelf is in feite niet white label. Dat is gewoon, staat vast zoals het is. Helder. Sorry voor de onderbreking, maar ik was even benieuwd. Nee, heel goed. Heel goed dat je eventjes... Je kan waarschijnlijk beter inschatten wat de klanten belangrijke informatie vinden dan ik. Heel even korte rondleiding geven door het pakket. Er zit een doos in met een koker. Daar zal ik straks even op terugkomen. Ik heb dus de bedoeling is dat alles er zo echt mogelijk uitziet. Dus hier is een oude handgeschreven brief. Die envelop die is ook mooi vergeeld. Er zitten allemaal subtiele vlekken op. Allemaal echte geloofwaardige postzegels afgestempeld erop. Hierin zitten nog, even zien. Zit er een envelop los. Wat kleine krantenknipseltjes. En een versnipperde fax zit erin. Waar je natuurlijk wat mee moet. Even kijken hoor. Ik zal het een beetje kort houden. Dan hebben we hier het dossier zelf. In een oude dossiermap. Het is allemaal heel oud. De zaak speelt zich af in de jaren 70. Het gaat over een meisje dat in 1979 is vermist. In een dorpje, Oostzoom. En hier zitten een paar mooie dingen in. Hier zit dus een haar notitieblokje in van die zomer. Met wat dingen afgescheurd. Ziet er allemaal zo. En kijk, je kan ook zien dat het nat is geweest. En dit is misschien wel het mooiste. Een oud rijbewijs dat half verbrand is. Met een fotootje en alles. En zo worden ze niet meer gemaakt. Nee, zo worden ze niet meer gemaakt. Ja, door ons dus. Inclusief brandvlekken. En al deze stukken. Hier hebben we dus een pagina uit een gouden gids. En een oud krantenknipsel. En ik zou nog heel veel terugkomen op die koker. Daarin zit... Kijk, dit is natuurlijk... Een geïllustreerde toeristenplattegrond van het dorpje waarin de zaak zich afspeelt. En hier is er ook nog een verborgen servet waar ze iets opgeschreven heeft. En al deze stukken. En er zitten ook nog dingen in verstopt. En die kan ik nu helaas natuurlijk niet zien. Want het is niet de bedoeling dat je weet waar die zitten als je gaat spelen. En al deze stukken zitten bomvol met geheime codes en dingen die op het eerste gezicht niet meteen duidelijk zijn. Je weet in het begin, moet je even kijken waar je moet beginnen. Nou, bijvoorbeeld die versnipperde fax is een makkelijk begin. En dan geleidelijk aan ontvouwt zich een mysterie. En dat is, dat is wat Puzzlepost maakt. En dat is uitermate geschikt voor de lange donkere avonden rondom de kerst met familie. Wij verkopen dus niet een verder aangevuld, gecureerd pakket. Wacht, ik zal mezelf er even in beeld brengen. Hupsakee. Dit is dus, wij verkopen deze spellen. En ze zijn heel erg geschikt natuurlijk om te combineren met een flesje wijn of lekkere hapjes. Of een notitieblokje met je eigen merk en een vergrootglas of iets dergelijks. Maar dergelijke totaalpakketten, die maken wij niet. Wij leveren natuurlijk gewoon de spellen. Ja, nou, dat is ook, daar is eigenlijk ook de beurs voor bedoeld. Hè? Mensen leveren iets aan en de samenstellers komen als bezoekers naar de beurs. En die kunnen daar inderdaad verschillende combinaties mee maken. Ik vraag me af, hoe ben je tot dit plan gekomen? Ben jij een fervente escape room speler? Heb je bij de politie gewerkt? Wat heeft jou gedreven tot dit project? Ik ben inderdaad fan van escape rooms. En dat was ik al helemaal aan het begin toen die trend een beetje begon. En ik had daarin de gelukkige positie dat ik al werkzaam was als spelontwerper en speluitgever. Ik werkte toen vooral maakte spellen in opdracht voor musea en bedrijven en zo. En ik heb toen eerst een jaar of vijf escape rooms gemaakt. Ik heb mijn eigen escape room voor bedrijven gehad en ik heb in team samengewerkt. En toen wou ik op een gegeven moment... kwam hier de inspiratie voor. En het was vooral de inspiratie van de magie van papieren post, die we natuurlijk met z'n allen een klein beetje verliezen. En die mooie fysieke objecten waar je rustig doorheen kunt snuffelen. Want een escape room heeft natuurlijk altijd de timer van een uur. Het is bijna altijd binnen een uur afgelopen. Dat wordt spannend en snel. En dat is hier helemaal niet zo. Ik heb geprobeerd het zo echt mogelijk te maken. Dus geen spelregels.
Dus er is nergens een envelop waarop staat, maak dit pas open als je deze puzzel hebt opgelost of iets dergelijks. Het is allemaal echt zogenaamd. Dus je hebt ook alles aan het begin al. En dat is altijd een hele leuke uitdaging voor mij als ontwerper ook, om te zorgen dat je toch pas puzzel 3 kan oplossen als je puzzel 2 hebt opgelost en zo. En dat is, dat is heel goed gelukt. Dat is een heel, het is ons meest populaire product. En hoe lang zijn mensen daar ongeveer mee bezig? Zal natuurlijk verschillen van de een tot de ander. En met hoeveel mensen speel je dit? Wat, of met hoeveel mensen kun je eraan bezig zijn? Het is in principe voor groepen van 1 tot 5. Het kan ook met meer. Maar dan is het meer een gezellige avond waarin niet iedereen even actief bij het spel betrokken is. Dat kan natuurlijk prima. Kan ook heel goed dus in je eentje of met z'n tweetjes. En zoals ik al zei, het is bedoeld voor 1 avond of lange middag. En dat is natuurlijk afhankelijk van hoe bedreven je bent in dit soort puzzels. En van hoeveel aandacht je wilt besteden aan het verhaal. Want daar kun je meer of minder tijd aan besteden. En zeker ook van hoe bereid je bent om hints te gebruiken. Want er staan hints op de website. En er zijn mensen, als die vastzitten, dan graven ze zich 1,5 uur lang in voordat ze accepteren dat ze een hint nodig hebben. Andere mensen doen dat na 10 minuten. Dat maakt natuurlijk ook uit. Maar het korte antwoord is ongeveer 3 uur. En dat kan wild afwijken, maar dat is ongeveer wat je kunt verwachten. Ja, oké, helder. En wat ook wel interessant is voor onze bezoekers. Heb jij grote aantallen? Zit er lange levertijd op? Heb jij een grote schuur achter je waar 3 miljoen dozen staan? Of hoe werkt het? 3 miljoen hebben we er niet, maar er is wel een serieuze voorraad. En daarvoor hoef jij niet die rijbewijzen opnieuw te printen, We werken samen met een drukker. En op dit moment is er gewoon een serieuze voorraad. Sorry, dat is zeker op te schalen. En mocht er een bestelling komen voor een hoeveelheid die we niet hebben liggen. Dan gaan we in overleg met de drukker kijken hoe snel dat kan. Maar zeker op dit moment in september, zelfs voor de komende kerst, is dat eigenlijk nog helemaal mogelijk. En natuurlijk is het zo dat met grotere aantallen, dat heeft natuurlijk invloed op de prijs. Ja. En je hebt 3 mysteries. Ja. Zijn er toch, hè? Die gaan allemaal over Abigail Buchanan, geloof ik. Dat klopt, ja. Die gaan allemaal over dat meisje dat in 1979 is verdwenen. En komt daar nog een vervolg op? Of zeg je van, we zijn bezig met een nieuw mysterie? Of hoe breidt zich dat uit? Er zijn dus die 3 dozen. Je ziet ze daarboven op de plank. Even kijken, waar is het? Dat stapeltje. Dat is de serie. En daar hoort ook nog een extra pakketje bij. Goed, daar zal ik niet over uitweiden. Dat is hartstikke mooi, maar niet interessant voor jullie. Dat is een afgerond verhaal. Dat is nu klaar. In het derde deel kwam afgelopen jaar uit. En nu zijn we bezig met een helemaal nieuw avontuur dat ook in het Engels zal zijn. Want dat is wel relevant. Het boekeniersdossier is alleen in het Nederlands. En dat komt volgend jaar uit. En daarnaast hebben we nog wel een aantal producten. We hebben bijvoorbeeld samengewerkt met Suzanne Vermeer. Ik weet niet of dat een bekende naam is. Maar dat is een populaire thrillersrijster. Een bestseller-auteur. Daar hebben we ooit daar is afgelopen februari, dus net voor de lockdown, is daar dit boek van uitgekomen, Lentevuur. Klassiek, lekkere vakantietriller. En daar zat dan van ons een extra envelop bij met extra materialen. Want in zo'n boek zit altijd nog een soort tweede mysterie dat zich 10 jaar geleden heeft afgespeeld of zo. In dit geval wordt dat mysterie in het boek niet opgelost, maar moet je het zelf oplossen met behulp van die typische puzzelpostdingen. Dat was een heel leuk uitstapje. Dus we doen meer van dit soort dingen. Maar in principe op dit moment wat we aan te bieden hebben is het boekeniersdossier ligt voor de hand. Het zou natuurlijk kunnen dat je klant een aantal personeelsleden heeft die het boekeniersdossier al gespeeld hebben. Want het is al een tijdje al wat langer op de markt. Maar daarvoor zijn dan dus die vervolgdelen. En dan is er geen enkel probleem als we na de kerst horen van, oh, die had die al, dan wisselen we dat om. Dat maakt allemaal niet uit natuurlijk. Oké, dus dan kunnen mensen nog voor een tweede of een derde mysterie gaan. Ja, precies. Als ze de eerste al gespeeld hebben, zo gezegd. Ja. Ja, het leuke denk ik aan jullie is dat het is een geschenk en het is ook een belevenis. Het is een beetje een dubbelop verhaal wat dat betreft. Ja, ja, precies. Het is zowel inderdaad iets fysieks als iets om te doen. En dat klopt. Nou, prima. Dankjewel voor je verhaal.
En nou, we zien er heel erg naar uit om jullie ook op de kerstpakkettenbeurs te zien. Om het dus live te voelen allemaal. Ja. En dan wens ik je de komende tijd een goede tijd toe. En dan zien we elkaar later weer. Helemaal goed. Dankjewel. Okay. Dankjewel. Ja. Tot ziens.